Zeg Jannes, hoe ver ben je met het album? Nou ja, we hebben nog even kijken, nog twee kleine dingetjes wat veranderd moet worden. En we hebben nog één track, we gaan opnemen. Ik ben heel benieuwd wat de fans ervan gaan vinden, want ja, dat moet je elk jaar weer overtreffen. Elk jaar moet je weer hopen dat de fans het net zo leuk gaan vinden, misschien nog wel leuker. Dus bewust gedaan om te zeggen, oké, even de pas op de plek en wachten tot dat even het rustig is in Nederland. En nu misschien open op een mooie nazomer en dan een mooi album op de markt brengen. Zijn de foto's al gekozen en gemaakt? Nog niet helemaal, nee. Ik heb een hele goede reactie van verleden jaar van de foto. Het was wel heel verrassend veel voor mensen. Maar ik hoop weer een mooie locatie te vinden en weer leuke foto's te maken wat past bij het album. Ja, want dat bedenk je allemaal zelf, hè? Ja, elk jaar ook wel een klein beetje titel, mag ik denk ik ook wel mee. Mijn naam is Jannes en dit, ja, gewoon Jannes, al die dingen. Ja, maar en de foto dit jaar, ja, ik hou van natuur, dus af en toe ook wel een mooie natuur en dan een foto maken. Maar dit jaar echt bewust gekozen voor een foto met een vliegtuig. Beetje stoer, beetje ja, beetje robuust en beetje stoer, ja. Ik sta altijd met een spijkerboek op de bühne, dus dan mag dat ook. Heb je de titel voor dit album al klaar? Nee, we hebben nog niet echt bewust een titel gezocht. We gaan eerst het album helemaal afronden en dan hopen dat het allemaal klopt en dat de mastering allemaal naar wens gaat. En ja, dat keuzes maken, wat zetten we op 1, wat zetten we op 2 en ga zo door tot 14 tracks. Dus dit jaar wel gekozen om in plaats van 12, nu weer net als vroeger 14 nummers te maken. En ja, hier en daar misschien nog wel leuke dingen doen. Ik denk een single en een clip. Verleden jaar brachten we een DVD erbij, dus we weten het allemaal nog niet helemaal precies. En ik hoop gewoon weer dat er weer een paar hele mooie liedjes bestaan waar mensen kracht uithalen en waar ze een feestje mee kunnen bouwen.